laten we het beziekje in het Woudfries. we gaan gewoon doen. We gaan doen. Het is rijkdom. Oh. Maar chits op paard naar je Noordertaal, naar je Friese gronden. Maar chits op paard, ja, kom aan mij, Virina droom. Deze keer geen lange reis in auto, trein of veerboot. Ik blijf thuis, want ik ga op zoek naar mijn eigen familielid van het Friesk. Het Woudfriesk. In het hart van de Frieske Wouden, de Harkema, vindt museum de Spitkeet. Hier laten ze zien hoe ze jaartijds leven in zwier omstandigheden. Het wie een hechte, maar ook isoleerde mierskip. Wel weer er een soort contact tussen de dwarpen en de families. En dat zorgde ervoor dat ze in deze streek een eigen dialect kregen. Het woord Friesk is een van de 4 grote dialecten van het Friesk. Het wordt sprutsen in de gemeenten Argaspelen, Dantemadiel, Tietjerkstradiel, Opsterloon en Smellingeloon. Hoeveel mensen krijgt het woord praten is net bekend, maar er wordt roezen tussen de 100.000 en 150.000 actieve sprekers. Maar wat maakt het woordsk nou woordsk? Hij, sie, die, me, ja, dat weten we al helemaal, maar zijn er nog meer klanken en woorden? Ik zal eens even beziekje een complete dwaan in het Woudfriesk. Het is rijkdom dat er alweer krijgt wat oors is. Dus jest, weer komt in wij, zakklink sto, zakklinken jo. Do? Is het in het woordsknek doe? Neem me mee naar de woorden dat we te kut Ik ben hier bij Marcel Smit, Frieske troubadour en officiële woordjonger. Hij kan me grif helpen met mijn liedtekst in het Woudfriesk. Ik Jerman. Neem me mee naar de woorden. Hey Marcel. Goeie. Nou, goeiedag. Hoe is het met die? Ja, best. Ja, goed te zien. Ja, mooi tegen beeld, hè? Nou, welkom in mijn hokje. Ja, wat hast het je mooi. Ja, dankjewel. Hier hebben we dus al die woordnummers schreeuwen. Nou ja, hier alweer op een bank Op de bank, ja. Dus ik ga zitten. Ja, nou, ben je gedaan. Ja, wat maakt het woordsk nou echt woordsk? Als het specifiek gaat over de taal, is het natuurlijk klankkleur. Hè? Want als ik bijvoorbeeld speel in balk of in raad of werk, maar boeten de woorden, dan kun je altijd weer, dan komt ze de woorden, jongen. En dan juist nog specifieker, ik wil om mee dat ik wel mijn hekken en teen ben in de wedstrijd. Echt nog, ja. Dus ja. dat zit er dan eigenlijk niet in. Maar ik denk gewoon dat het, ja, ik ken het net helemaal goed uitleggen, maar het is gewoon het gevoel. Het zit in die. Ja. Het is de regio hier op Jocht. Het is zoals het is. Ja, no-nonsense. Ja, zo is het woord. Wat me opvalt is dat, ik al ben weer bij de woordpieken, er zit toch nog wel wat verschaat in, hè? Ja, zeker. En toen komt het uit Westreen. Ja, nou, ik ben hek en teen in de wedstrijd. Ja. En dat had ook een hele leuke taal, denk ik. Want ik kwam er achter van mij weer piekjebrood. Ik weet niet dat dit dat wat zei. Nee, dat zei ik me helemaal niet. Nee, dus ik dacht dat heel Friesland piekjebrood zei. Tjen een engeltje. Een engeltje, dat is dus het lieve heersbeestje. Ja. Dus ik broekte dat ik net in het vastgoede wedstrijd, want ik wie in een uitzoeking dat iedereen dat broekt. Dat is echt van een En Westreen. piekjebrood is dus echt specifiek iets uit die regio, Kalmerswaag, Westerijn, Twistelheide. Ja. Maar dat is echt die hoeken weer. Dan ga ik nog even wat leren, joh. Ja, dat zal lezen wel. Misschien kunnen we het aan broek in de Misschien hebben we tekst. een broek in de tekst. Ja, dan pak ik de tekst en de gitaar erbij, maar we doen maar even een sjen. Go aan de slag. En wel. Tja. Het is rijkdom dat overal weer krijgt wat oors is. Dat is juist weer komt in wij. Zakklink sto, zaklinken jo. Ja. Maar we zeggen geen do, hè? Want een doos zit op het dak. Een doos zit op het dak, ja. Een doos zit op het dak. Ja, dat is doe. Ja. Ja, zakklings toe. Ja, dan komt ze dus in vastgeschreven van, ja, maar wat riemt erop? Doe. Ja. Dus ja, en als dan waarop jou uitkomen wordt, want dat is het doel, dan wordt dat nog wel nu daar. Dat wordt nog, ja. Dus misschien kunnen we daar aan even een sjem. Ja. En Leon? Het woord Friesk is een variant van het Friesk en had net een aparte officiële status. Het wordt vooral sprutsen op stritten, thuis of bij de voetbalclub. Op squallen wordt les joen in het standaard Friesk. Er binnen geen aparte methoden voor het woord Friesk. Onder jonge Rijn liet het gebruik van de taal wel wat aan te nemen. Al wordt het nog wel een soort broekt op social media,
Zoals bijgelijks TikTok. Elke jaar wordt hier de Teun de Vries Boekendij organiseren. Een eerbetoon aan de schreeuwer die hier in jongetje zoon binnen waard. Een dij vol boeken, muziek en verhaal. Hij hier de bijnaam de Baron van de Heide. En deze Jan Hepkes wou uit Rusterveen, hij leeft in de 19e eeuw. Die koer van Maas hier ont jongs let in de skeerwinkel aan 1-3 wij terug verhalen vertellen. Douwe, vertelst de mooiste verhalen. Maar is dat nou ook echt typisch Waardsk? Ja, dat is wel iets van de typisch Waals, want het past bij de bevolking. Die wien wakker bijleeuwig, Ja. wat sentimenteel. Reiziger en ik een prot, wie een prot onderwijzers, die namen dan verhalen mij. En het ben ik verhalen van de heide, van de jermoerde. Jongens, net een beetje de lampen op, want dan sparren dat weer olie, petrolie uit. Dus dan kon je ja. ook wel verhalen vertellen. Ze hien verder ik neer. Maar het heeft een functie van de woordjes, want ze hebben een eigen mythisch, magisch universum. En daar hebben die verhalen een functie in. Zij kon geen grip krijgen op de ziekte onder de mensen, ziekte onder het vee, natuurverschijnselen. En dat jongens er dan een plakje in die verhalen. Als je over de vertellen kent, dan krijg je er wat grip op. En al die piskikkers en wonderdokters die er weer in de waren, die moesten vooral die duivel boeten de doorhouden. Als het net goed ging en er weer ziekte bij de band, dan zei de duivelbander, lees maar wat duiveldrek op het drompel en dat zou de duivel dan zien horen. Wat hast je zelf met Waardsk? Ja, ik ben Heke en Tijn in Drachten, dus door Jes mij ik zeggen, Satrie Ja. en Jes en Koning. En dat ben typisch woorden uit de woorden. Maar ik ga Fries studeren, dus soms denk ik, is dit nou standaard Fries of is dit Waals? Maar dat zegt mij nooit sneeuwend, zeggen jaren. Nee. Het is altijd Satrie. Satrie, dat is mijn eigen en dat is ik heel Waals. Ja, Maar like als he, me, sie en wie in de Westreen, Ja. dat hinden wij in Dracht net en dat zeggen ze hier ik net. Wat dat onbelangrijk is de Westrijn dus wel een hele speciale enclave van Waardske klanken. Toch nog echt weer een specifieke klank. Daar wiekt het meest af van al die oren dialecten in Friesland, die streken. Ik word de meest herkenbare, denk ik. Heel kenbare, want ja, als het regent op sneeuw, ging ik met de trein naar de Westereen. Ja. Nou, dan wist voort als iemand dat zei waar die wijk komt. Ja. En die aanklank van Loan, die jester ik heel oors. Ik kom net uit de woorden, nee, daar komen ze uit de woden. Uit de woden. En ik bolen. ren mijn poeder oude bolen, ren ik naar de snackbar. Ja. Dus dat ben van die typische klanken die daar uit die omkrieten komen. En het sterkste weer, zei Jan Hepkes, die een hier nasmaken van die bonken, daar lijn ik nog een aaien in. Nou, zijn ze dan bij de skeerwinkel, wauw, dat is wel een heel sterk verhaal. Ik mij sterren als ik lieg, zei Jan Hepke dan. Nou, wat zei maar wat beziek je nu eens wat Fries? Ja, wie doet het doen? Wie doet het gewoon? Het is rijkdom. Oh. Dit is van de bloopers. Het is rijkdom dat door al de krek wat oors is. Dus eerst weer komt die wijzakklings toe. Hoe? En jou me maar dat de toer al lekker mooi is. Van west naar eerst, van zuid naar noord. Lit dus jongen op een fiets op boord. Maar chits op paard naar je noordentaal, naar je oude Frieske groen. Maar chits op paard, ja kom aan mij. Vier in het roem, vier in het roem, vier in het roem. Ja, Dat is wat. hoppatee. Zo doet het. En zo binnen we alweer aan het eindtakaan van mijn thuiswedstrijd hier in de Waarden. Ik zou zeggen, ontzettend. Hoe werd Het alle wegens oorzaas. Dat hier komt dan van zo snorkers tussen snorkie, joh.